is weer vrede midje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar je hebt weer een heel soort gasten. Ze komen uit Wales, komen uit Greensland, maar ook vooral uit Friesland. Wij daarom belangrijk bloed er lekker behingen. Straks het feest in met live gasten. Nu eerst een clip met Cheerleader, Omi. Cheerleader van Omi, als ik het goed uitspreek in ieder geval, brengt thuis bij wat gasten achter de bar hier in Noorderwien live. Je weet het, we hebben vaak mensen die hier even een soort bartjes draaien. Hoe is het? Ik ben Raya. En hoe is het? Theo. En net zit Anneke en die is van A Special Care en die kom hier, nou wat is die, 1 keer in de week, zo'n weekend ongeveer? Ja, zoiets hè? Ja. Waar is meer mijn naam? Fauco. Timo. Je bent al in Halloween sfeer, jongens. Ja. Hij maakt wel wat leuk. Al die mandarijntjes van alles, pompoen. Ben je te eten of is dat meer decoratie? Ja, dat is decoratie toch? Decoratie, ja. Kom maar. Leuk om te binnen. Nou, wat lekker zo. Oké, hartstikke mooi. Mooi om te binnen van A Special Care dus. Joert te gast. Ik neem mijn eerste muzikale gast. Hele jongen. Ik zal even de cd pakken. Kom er even mee. Ja, du bent een cameraman. saboteren. Ja, ik zet er krijg koffie voor. Dat was helemaal net de bedoeling. Jeetje, album uit. Mazzel. Ja, wat hakken mazzel. Is dat een beetje het thema wat er op Nou, maar achterkomt? ja, dat is wel tof. Een heel hier van die hobby die werkmeidse kerst, dan haal je mazzel. Ja. Dat Emiel Hartkamp en Noris Parry daar op mijn paard kwamen, dat wie mazzel. Ja. Dat het al je gits altijd op dit moment git is voor mij gewoon mazzel. En daarom hebben we het album mazzel neemt eigenlijk. Want ze hebben Chuck het Walk, een protte mazzel. Hoe hast het geerstald? Bezittengang met de man? Ja, nou ja, dat komt natuurlijk. Dus die de billen, de ballen, de worst. Dat zijn de laatste 3 versjes die we maken. Hè, op het randje met de knipoog, die staan erop. We hadden 4 tracks van waar het ooit mee begonnen is. Ave Maria kwam hier tegen, Chakadiki Boom Boom en Latino. Die hebben we op Nijdien. En dat is eigenlijk op ondering van Klaas Prent van de CD-hal Ruinen. Dat is nog een van de ouderwetse marktkoopman die nog echt het fysieke product CD verkeert. Ja. En die zei van heel op de markt er heel vaak wel vraag naar. Alleen nog het staat nergens op. Dus mij, Emiel en Noor, nou, heel dat gaan we doen. Ja. En daarna is er een paar tracks op. Ja. Waaronder een heel mooi nummer. Dat komt eigenlijk van een verhaal die ik hier met Emiel en Noris heb. En hij is 18 jaar overleden. En heel af en toe, dan zie ik in het gezicht van mijn beide zwaantjes. Hier is toevallig met mij, Joey. Ja. Dan zie ik heel af en toe de lach van mijn heid wel eens waarom. Dat is net dagelijks, maar dat is heel af en toe. Dan denk ik, hey, verrek. Bijzonder. Ja, dat is heel bijzonder. En dat hier ik onder het genot van een biertje, hier dan met Emiel zo gewoon een praatje. En 3 dagen later hele open even je mail. En ja, verdorie, hij er daar ook weer vast kon maken. Dat, ja, heel bijzonder. En dat staat er ook op. Het is net alleen maar feest en lol met een knipoog, maar ook een paar serieuze tracks die erop. Zo is het leven. Onder de nieuwe single, die waren dwangje naar die engel. Maar welke begint mij? We beginnen maar even een oudje 2010, Chakadiki Boom Boom. Ja, ik neem het haast een klassieker. Linse Hille, dames en heren, live in Noorderwien! Hou je handen! Even voor de sfeer, hè? Slenterend langs de grachten van het mooie Amsterdam liep ik in gedachten toen ik jou plots tegenkwam. En je vroeg me wat te drinken, heel spontaan zei ik oké. En binnen 10 minuten zat ik op de kruk in het café. En we zingen Chakadiki boom boom, chakadiddle-day. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Chakadiki boom boom, chakadiddle-day. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Chakadiki boom boom, chakadiddle-day. De mensen zijn hier gewoon oké. Achter de bar dan snelle Jaapie. En die heeft hem al half vol. Oh, mijn Frans speelt op zijn treksaxofoon. Het is een accordeon. En elk kootje die zingen liedjes. En uit die goeie oude tijd. Oude Karel die is weer aan het jansen. En met de wilste jonge meid. En we zingen
Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is hier een super wijncafé. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. De mensen zijn hier gewoon oké. Nou Willem en de Vries, waar zijn die handen? Ja! Goed bezig Willem. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is hier een super wijncafé. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. Het is hier een super wijncafé. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boom boom, tjakkadiddle-day. De mensen zijn hier gewoon oké. Hartstikke. Dankjewel. Wat een sfeer jongens. Wat een bevredigd winkel. Ja, mooi nou. Als ik in het weekend wel in liet ze heel al vaak de gast wedstrijd door aan de jaren en nog altijd still going strong. Mazzel dus, album uit. Maar er zit nog heel broeder oren ding voor jij op stapel, hè? Nou goed, we hadden aan een week hebben we dan de clipopname in de omgeving van Deventer. Die is volgende week klaar, omtrent een nieuwe single. Dat hier al jaar zelf maar klaar om in verband met... Agenda's, planning. Ja, Hindo heeft meerdere agendas best nodig. En dat is nou al aan een week dat gebeurt. Nou ja, daarin heb ik een beetje het financiële gebeuren een beetje opgeschroefd om, nou ja, een beetje wat proberen wat beter en wat mooier. En nou heb ik voor het eerst mijn actrice werken. Ja, zeer bijzonder. Moest acteren? Nou ja, ik moest me inhouden. Oh jee? Nee. Een mooie vrouw gewoon. Ja, absoluut. Maar dat werd gewoon heel mooi. En dat kist zien dat zulke vrouw die door dat werken, die snapt het voort. Ja. En we beginnen in het bos en we eindigen in bed. Dat is wel zeer spannend, Willem. Maar in ieder geval... Gaat er geen doel horen. Ontzettend leuk. En ja goed, we zijn nu aan het voorplannen voor de singles van 2009. Maar nou ja, na je album is er zeker een paar tracks op die single waardig zijn. Ja. En de bedoeling is voor mij ook om nou toch te zwaar dan ben nou en 2 maanden eigenlijk voor 2009 alles op riege kleren te zetten. Zodat het eigenlijk alleen nog maar op knopjes hoeft te drukken. Ja. Ja, even kwart om zijn, maar dat scheelt gewoon heel productief. En, het is een heel georganiseerd, dat wil ik wel. Absoluut. En als er elke keer opnieuw dat we het was, en ook eens ik zei van nou, we doen nou in 1 week dat we gewoon 1 keer 3 videoclips klaar met je plannen dat spel en dan best direct van oh. En dan kerst hij weer focusing in op oordingen. Goed bezig, man. Waaronder het grote Musicfeest, 24 november Leeuwarden. Doe beetje nog even, daar geven we straks in op praten. Ja, mooi man. Goed, album is uit, Mazzel. En straks meer live van Lietse Hill en we praten druk nog even door. Ik ga een beetje Friends of the Show zo staan is gewoon. Want ze ben hier al dik voor de 4e keer Into the Ark. Ze had heel goed in trouwens in The Voice van Engeland, finalisten op correct te wezen. Dane and Taylor, how you doing? Very well, thank you. How are you? Great man. Welcome to the show again. Thanks for having us back. Okay. For how many gigs are you here in Holland? Just 2. Just 2? Yeah, just 2. What a life, isn't it? It's amazing. This is maybe our favorite place in the world. Always good to hear. Hey, what happened with you guys after reaching the final of The Voice? So we got taken on tour by Tom Jones, who was our mentor on the show. Yeah. He took us. That's great, man. Yeah. Very cool for us. He took us on 3 tours. We did 6 weeks in America. 2 UK and European shows as well. So yeah, he spoilt us with so many shows. So yeah, it was amazing. How's the guy in real? Yeah, he's amazing. Yeah. He's like a real Welshman. A real Welshman. He just looked after us a lot and taught us a lot of things he's learned over the years, and just told us to keep doing our thing. Main goal is, of course, to get a career. I think an international career for you guys. How far are you? Well, at the moment we're just finishing up our record, and it's hopefully going to hit like radio and stuff in January, and then from there, hopefully it'll just keep progressing and progressing. What kind of record is going to be? It's going to be more upbeat. We tend to write quite sad, slow songs, but
lately going. It's going to be a mix of up tempo. Yeah, exactly. It's going to be a bit more like you can dance to it. It's a bit more modern, but still got like the old like soul sort of like influences in there as well. So yeah, very. And some Tom Jones. Yeah. Yeah, we all know Tom Jones, man. No, the man still has a great career, isn't it? Oh yeah, he's still unbelievable. Like every night, like we'll go out drinking with him in the night or whatever, and we'll wake up and our voices are so sore, and he'll just get up and he'll still just be amazing. Yeah, it's so good. Yeah. Well, good to have you on the show, guys. You're gonna do 2 gigs here in Friesland. We're gonna talk about it, but first you're gonna play 2 songs. Which one? We're gonna play a cover of a Blondie song that we play, a Heart of Glass. Yeah. Blondie must my. Yeah. Kim Wilde and Blondie, they were good. Okay. Into the Ark, live in Noorderwind. Once I had love and it was a gas. Soon found out had a heart of glass. It seemed like the real thing, only to find mutual mistrust, love's gone behind. Once I had love and it was divine. Soon turned out I was losing my mind. It seemed like the real thing, but I was so blind. Mutual mistrust, love's gone behind. Love is so confusing, there's no peace of mind. If I fear I'm losing you, it's just no good. You tease me like you do. Once I had love and it was a gas. I soon found out had a heart of glass. It seemed like the real thing, only to find mutual mistrust, love's gone behind. Adorable illusion, and I cannot hide. I'm the one you use, and don't you push me aside. We could have made it cruising, yeah. On love's too bluish land. Ooh, yeah. Thank you. Cheers. Cheers. We're doing another one. We got another song for you.
Sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in. Then I watch them roll away again. I just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, then I headed for the Frisco Bay, because I had nothing to live for. Looks like nothing's gonna come my way. I'll just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. No, no, no. It looks like nothing's gonna change. Everything still remains the same. I can't do what 10 people tell me to, so I guess I'll remain the same. Sitting here, resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. It's been 2,000 miles I roamed just to make this dock my home. So I'll just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, babe, I sit on the dock of the bay, wasting time, just wasting time. Thank you very much. Cheers. Jong spelen ze op een jouwer, maar heel belangrijk, morgen in de Bittler in Vergeer. Met je beiden binnen ze dus. En dit zijn echt grote jongens hier in Engeland. In januari komt hun nieuwe album uit. Dus nogmaals, de Bittler in Vergeer. Zaterdag 27 oktober. Je moet net die zien again, dat is gewoon net stinnen, maar erheen. Hey guys, January release of the album. Is there a promo tour going on there? Well, I think we're just in the process of choosing the songs and the singles. I think we're going to be releasing like maybe 3 singles before the full length. So with each song there'll be like a music video, and we'll end up doing some. We've got some shows back home just to like start playing the new stuff and kind of see how people think about it, and then hopefully a support tour in the new year in February. So yeah. Do you feel a lot of pressure or not? I do always on this show. Honestly, I don't know what it is. Like, I am dangerous. yeah, playing Ik ben een warpig. playing to thousands of people is fine, no nerves. And then we come on here, and I'm always like, oh no, Oh my God. it's like being back in school. Just like, Garrett gonna tell you what a warpig is, so I can imagine that you're afraid of us. He's gonna tell you the story. But is there? You're on tour with Tom Jones. You were a finalist in The Voice. Is there pressure or just having fun and see what's happening? at first there was pressure, but after doing the live shows on TV, you've only got 1 minute 35 to absolutely nail the song. So going back to gigging with Tom was just more relaxing because you're back in your environment. You can play 4, 5, 6 songs, and yeah, it was just more relaxed. And he's very nice and makes everything very easy. So yeah. I hope to see you again. Be nervous, not too much. Yeah, not too nervous. Thank you, guys. Thank you. Have a good time here in Friesland and see you next time. En into the arc, dames en heren. Mijn support van Boas. Die hebben je laatst een 116 hier uit Haarswijk. Geweldige stem, geweldige muzikant. En hij zal in het VAP-programma optreden in Vergeer in de Bittler bij deze. Noorderwieland, wij willen de Vries.
En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Muzikaal feestje, elke vrede Mickey weer. Te volgen op radio, televisie en ook internet trouwens. En de herhaling op televisie is Snijt de Moors altijd. En zo hoor ik even op uw kanaal, want daar ben ik toch wel een beetje trots op. Hebben we opgebouwd in al die jaren. We zitten inmiddels over de 6 miljoen views al in op www.youtube.com/Noorderwind. Maar al die leuke live clips. We hier alleen hoor Into the Ark in Wergeer, in de Bittler dus. Mortiana, Satriana, de live en in het voorprogramma Boas. En ja, Boas is een mooi verhaal. Want hiermee al eens een keer tip van letters even op. Daar rent hij in Haas een fantastisch talent roen. En toen kwam het toevallig ook nog uit dat er een soort festival er weer. Toen had ik hem eens even bellen. Toen kwam Hidel. En daarna is het aardig losgaan van de jonge heer. En die zit nog eens buurs in het publiek. Boas, hoe is het met daar, jongen? Ja, helemaal goed. Grote krantartikels. Ja. Bedankt voor de mooie kop trouwens. Ja, ja. Goeie reclame voor Noorderwind. Ja, tuurlijk, altijd. Hey, maar spelers te proden? Wat zei je? Je bent druk aan het spelen? Ja. Ik ben nu zaterdag Into the Ark. Ja, leuk man. En we hebben nog een paar Freeze Festival in Leeuwarden. Oké. En hebben we nog een paar andere dingen. Ja, en scooters, zag ik je staan laatst? Scooters, vorige week vrijdag. Wat overkomt je allemaal, man? Ja. Gewoon lekker blijven spelen hoor. En niet te moeilijk doen hoor. Ja, precies. Gewoon Hoe zit het met de plaat? plaat. Ik heb weer een nummer geschrapt. Ja, doe dit natuurlijk niet zo lang. Dus ik had precies 5 nummers gemaakt. Ja. En na een tijdje denk je, heel veel artiesten doen, dan maken ze 10 en dan zoeken ze daar 5 uit. Ik had gewoon 5 en het moest er zijn. Ja. Maar dan had ik 2 van, Toch maar niet. Dus ik ben weer aan het schrijven. Meen je niet? Ja, dus weer aan het schrijven. Ja, dat geeft niks. Wees kritisch, maar blijf je lol houden in muziek maken. Maar daar gaat het om, jongen. Let's make fun. Jij komt eind december nog even langs hier spelen, hè? Natuurlijk. You got a deal. I got a deal. Succes bij Into the Ark. Hey, dankjewel. Mooi man. Boas, B-O-A-Z. Jonge talenten, wie houden ze graag de koers. En hij zal dus met Into the Ark in Wergeer in de Bittler optreden. Ik ken een kerel, die trein kop grutter dan meer is. Ja, nog steeds hè? Ja, dat is voor mij wel eens goed. Een beetje bescheidenheid leren. Ja, dat vond ik ook. Dat heb je met die televisiejongens, die worden dan eigenwijs. Ja, daar ben ik dan voor. Hè. Alles goed? Ja, zeker. Met jou? Ja, best jongen. Hans Hanneman, we hebben al een pick de gast gewonnen en ik ben altijd blij dat hij er weer is. Ja, jij ook druk. Radio 2 zag ik live, singles uit. Ja. Nee, Druk met je album bezig. Ja, met de album. Er komt ook straks een EP'tje uit. Okay. Dus, Still going strong. Ja. Goed. We gaan straks over je single praten. Er zit ook wel weer een verhaal achter. Het album, wanneer, et cetera. Stel even de band voor. Ja, hier op de gitaar Rolf Verbaand. En Marijn de Boer op de Steinway. En helemaal uit Brugge. Ja. Nou, eigenlijk René Monsma hier uit Friesland, eigenlijk uit Leeuwarden. Altijd blieters de best. Dank je wel voor die komst. Graag gedaan. Ja, nee, het wordt zeer gewaardeerd. Ja. En de hardest working man in showbiz, Marcel Wolthoff. Jij niet dan? Na hem. Straks praten we. Eerst even 2 nummers in a row. Welke ga je spelen? De laatste single, Salinas. Ah. Ja, en daarna Call of the Wild. Vertel, wat is het verhaal van die plaat? Ja, ik was ooit in Amerika een reis aan het maken. En toen zocht ik echt naar het oude Amerika. En dat vond ik eigenlijk niet. En opeens was daar de afslag Salinas in Californië. En dat kende ik van een nummer van Chris Christofferson. Wat een grote held van me is. En toen was het toch van, wauw, ik ben hier echt. En dus het beeld is altijd bij me gebleven. En ik heb er uiteindelijk een soort roadsong van gemaakt. Dat was een van de weinige plekjes in Amerika waarvan jij van tevoren had bedacht, dat wil ik meemaken. Nee, ik reed er puur toevallig langs. Ja. Dus het was... Daar kreeg je wel een beetje dat gevoel. Ja, toch wel, ja. Ja, uiteindelijk wel. Ja, want komt er vanuit die singer-songwriter-wereld wordt natuurlijk vaak over Amerika gezongen. Hè? Niet alleen Chris Christofferson, maar dat doen ze allemaal natuurlijk. Ja. Is van dat Amerika nog wat over? Voor jouw gevoel? Ja, toch wel. Ik zat natuurlijk... Moet het weten te vinden. Ik zat een paar dagen daar waar Google allemaal zit, hoe heet dat nou? Silicon Valley en zo. Ja, daar zie je het niet echt. Hè. Dat was ik de enige die op cowboy boots liep. Gewoon. Dus dat... Word je een beetje vreemd aangekeken? Ja, eigenlijk wel, ja. Goed, je gaat het live doen in Noorderwind. Hans Hanneman! Oh, I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. 7 days, 7 nights I've been without her. You would think I
feel a certain way about her. Anyone could say that it's better this way. Anyone could say we should have tried. I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. So you bet all you've got, goodbye and go. The kid got shot in New Mexico. Waiting for a pardon that never came. And ever since we're riding in his name. But I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. And for reasons she'll never learn, the seasons have turned to find me gone, but the heart that's breaking could have never won the heart that's only aching. And I know the sun will shine on Salinas Dankjewel. Oké, de volgende is Call of the Wild van Tony Joe. I came home around 5:45, hoping that my woman had something fixed. Went through the door and I called her name, but after my call nobody came. I took a chair and I started to wait, wondering why she come home that late. Soon I got bored and started cussing the Lord. It was there when I saw
gotta come from the wild. Yeah, I'm gonna leave. I'm gonna live with them coyotes. Call of the wild, too strong to resist. Now if you wanna eat, just have a look in the fridge. Yeah, I ran outside with the devil on my heels into a donut and a cup on a motor wheel. He said, make it fast, son, for I don't have much time. I'm gonna leave this city. I hear the call of the wild. Yeah, the call of the wild. I'm gonna leave. I'm gonna live with the coyotes. The call of the wild, so strong to ignore. Goodbye, everybody. Ain't gonna come in no more. Years have passed since the day she left. God knows why I never seen her again. I don't know where she's headed. There's just one thing I know: she's not going to heaven, where old coyotes go. You suck a little poke salad to me. You know I need a real mess of it. You suck a little poke salad to me. You know I need a real mess of it. You suck a little, oh. You suck a little, oh. You suck a little poke salad to me. You know I need a real mess of it. Wauw. Hans Hanneman, Joert, met zijn hele band hier te gast. En hij moet even verhuizen, want hij had de gitaar in de hoorn. Maar die zet er even deel. En dan gaat er naar de vleugeltaf voor het laatste nummer alweer. Salinas, dus single uit, prachtig mooi verhaal. En het viel me wel op in dat verhaal, want ik heb het ook even gelezen. Dat pas wat melancholische gevoel na afloop van het casinobezoek kwam. Had je verloren? Ja. Ja, we waren in Reno. En Reno is een beetje zo het debiele broertje van Las Vegas. En ja, daar zitten van die oude soldaten nog, die dan in de Vietnamoorlog hebben, die dan een schijf in hun hoofd hebben. Die mag je dan aanraken en zo. En iedereen roken natuurlijk daar. Dus daar voelde ik me wel thuis eigenlijk, uiteindelijk. Hey, planning of? Ja, in het voorjaar komt een ergens uit. Ja, dus daar zijn we nu mee bezig. Ik heb ook... Welke fase zit je? Studio nog? Ben je nog aan het schrijven? Nee, studio alles opnemen nog, afmixen, dat soort dingen. Alles zelf weer? Alles zelf weer, ja. En er komt over een week of zo een EP van me uit. Ik heb vroeger in Dublin gewoond.
En toen heb ik allemaal soort jazz-standard-achtige nummers ook geschreven. En in een nachtclub ook gewerkt als pianist. Beetje kronerachtig. Kroner, op zijn Fries, ja. Kroner. Ja, dat hebben we gefilmd. Dus het wordt echt een soort gefilmde EP is het eigenlijk. Ja. En die komt over een week uit. Of zo. Even via je site of Facebook in de gaten houden. Facebook, Instagram. Insta. Ja, Insta moet je nou zeggen. Ja, Insta. En FaceSwap. Oh, dan loop ik ook alweer achter. Ga maar achter die vleugels zitten. Dat ding is gewoon van hout. En dat speelt gewoon. Het is niet eens digitaal. Dus wat dat betreft, dit is heel erg oldschool. Deze Steinway & Sons. Ja, nee, absoluut. De studio is yours. Hans Hardeman! Whatever did they leave you? Wherever did they go? If they ever cared, they never cared enough to let you know. Just pitter-patter of their shoes as they walk towards the hall. You're free again, but are you free to choose what to recall? Just what to recall of their sweet cherry wine words. You know their ways and how they work, soothing your thirst with so little rehearsal, just a blink of their eyes. Drink all night of their sweet cherry wine words. You know the cost and what they're worth. They all get lost. Some can hurt along the way. Now if you saw them stumble, you'd surely made them fall. There wasn't a word you could have misheard. When I whispered, you believed it all. You'd give your soul for sweet cherry wine words. You know their ways and how they work, soothing your thirst with so little rehearsal, just a blink from
Soms zo'n jullie even stil blijven wel. Prachtig mooie muzikanten. Dank je wel, jongens. Wie echt piekenvel. Net alleen een mooie strot, maar goede muzikanten om die heen Hans. Dat is altijd wel lekker, hè? Ja. Hoe lang ken je deze club al? Het is al behoorlijk lang wel. Nou, sommige ken ik langer dan andere, dat wel, ja. Het moet heerlijk spelen zijn met deze jongens. Ja, die zijn geweldig. Ja. Dat, is echt, dat zijn mijn guys. Ik kan me voorstellen. Weekend nog? Of ik weekend heb? Ja. Maar moet je nog spelen? Nee, dit weekend niet. Nee. Oké. Dus ik heb nooit weekend, Willem. Ja, hartstikke mooi man. En volgende week dus een EP. Welke titel heeft hij? Sing along, sing along. Oké, vraag gewoon Hans Hanneman. Nog steeds Hans Hammer. De Kroner. De Kroner, ja. Mooi hè? Jongens, dank je wel. Het was mij waar genoeg en geweldige muziek. En daar word ik alleen maar blij van. Dankjewel, daar word ik blij van. Dankjewel. Goed, dit weer het eerste hoeren, dames en heren, van Noorderwiel Live. Straks onder oren gewoon Bram Mozes hier in de studio. Lietse Hille. We praten net alleen aan mij, maar hij zal ook nog live optreden hier. En de Hoenekop zal optreden en nog volle meer. Graag, ondadelijk. Het is weer vreemde midje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komt Eltsnien Gondel vanuit Wales into the Ark in het eerste uur. En Hans Hanneman liet zich heel Jan Wekkerleven. Hij zal aan zich weer optreden. Asis de Hoenekop, gewoon Bram, Samu Sara. En letterlijk nog Judy Blanks, geweldige singer-songwriter, zal u zijn studio nog oondwaan. Zij speelt jong in de Neushoorn. En daarnaast ik nog Anne Muurling, mijn geweldig theaterstuk hier in de studio. Lietse Hille. Maar ik had die een album in de hoorn. Mazzel. Bist elke keer nog, ja, maar je had al een heel paar singles en plaat nu, maar elke keer nog weer zenuwachtig gespannen dat zij iets uitbrengt of niet? Ja, een dosis gezonde spanning is zeker altijd weer aanwezig. Ik bedoel, hoe reageert het publiek erop? Hoe slaat er aan? Dat is op dit moment ontzettend positief, mag ik zeggen. Hier wordt de wereld wordt er goed op. Ik denk met name de nieuwe single, die Engel, die we aan de wang in. Dat is wel... ja, dat gingen we eigenlijk net verwachten, maar we kregen hele grote verhalen van DJ's en van fans en spul van eindelijk weer eens een ouderwetse hilleplaat. Want als je naar de billen, de ballen en de worst. Emiel die hier alweer in kleer leest, dan ging over, geef jij je hutje maar aan mij. Dan wist je wat er gebeurt in de tent. Geen idee. Ik zei nu Ik ben zo naïef heel. Nee, maar ik zei nu eventjes niet. Dus we gaan nou gewoon kozen heeft jouw oude stukken. Nou ja, die Old school eigenlijk. nou ja, goed, maar dit is een hele hoore sound wat ze net van me wend binnen. En het wordt ontzettend goed op, ik mag zeggen. Daar ben ik ontzettend blij mee. Ja, mooi. Hoe gaat het verder met optreden? Drok, we vliegen echt het hele land terug. Geef maar trouw. Ja, het gaat maar terug. De eerste boekingen in België ben ook al een feit. En ja, dat is gewoon fantastisch, jong. Lachen. België. Ja, jong. Alleen meneer, jij zat ik van die bal uit mijn broek, hè? Ja, zeker, dat klopt. En dat is gewoon lachen. Ik bedoel... En dan begint ze dat ze denkt, u bent een wotpijk of zo? Nee, ik zal één keer mij nemen. Ik kan het ervaren wel. Nee, maar dat is gewoon ontzettend leuk. En ik bedoel, waar hier dit tol van heel Jelien tocht. Je brengt zijn singeltje uit onder de naam Lietse Hille. En nou waait die naam maar toch wel het hier lang hoor. Leidse Hille. Ja, Leidse, dat zei ze dan wel eens. In het begin leid ik dat nou wel eens uit. Maar dan ben ik maar stapt. Want, Meezingfeest. ja, 24 november, WTC Expo. Ja, ontzettend zin. Kaartverkeer die rent als een malle. Grote zaal. En ja, de grote zaal, de Frankenhaal. En ja, Jannes, Marianne Weber, John de Bever, Sineke. Ze kennen We wel de naam, hè? Ja, zeker. Maar Is dat een geregeld en heel op die erbij wijzen met dat soort naam? ja, dat is wel zeker. Ik ben nu bijvoorbeeld voor 6 april, Drachten, ben ik ook alweer bezig. Maar toch ben ik met bepaalde artiesten ben ik alweer te laat. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja, dat gaat hard. Du hast bepaalde artiesten die had toch een bepaalde status, schuine streep namen waar mensen echt voor kennen. En du kan vernemen dat wanneer die in oktober hun agenda hier besmitten, dan gaat het heel erg hard. Men noemen Hazes en bijvoorbeeld. Dat gaat hard. Ja, daar ben ik toch weer. Maar goed, het Meezingfeest in WTC. Ja. Get goed, de naam stenen. Doe best direct bij natuurlijk. Nou ja, zeker ben ik erbij. En mochten de mensen meer weten willen hoe dat feest, www.hetgrotemeezingfeest.nl en dan kan je alle informatie vinden. Dat noem ik eens maar. De nieuwe single, Die Engel. Ik kom je stil. Lietse Hille, live in Noorderwien. In mijn gedachten kijk ik even terug
was de route op weg naar het geluk. De dag verblindde, het licht bracht de nacht. Was in dromen als ik jou zag. Ik kon toen niet weten dat jij echt bestond. Het maakte mij onzeker toen ik jou vond. Had in mijn dromen een engel gezien. Zij was zo bijzonder en mooi bovendien. Maar de mooiste dromen zijn meestal bedrog. Toch bestaan er wonderen nog. Want deze engel, ja dat was jij. Bij het ontwaken lig jij betoverd naast mij. Ik kon 's nachts in dromen ook nooit meer op reis. Vond bij jou mijn paradijs. Zo draagt de liefde zijn eigen geheim. Maar de tijd zal het leren hoe lang dat zal zijn. Je hoopt voor eeuwig zonder pijn en verdriet. Maar een antwoord die krijg je niet. Het is de wil van het leven dat ergens bestond. Het werd aan mij gegeven toen ik jou vond. Had in mijn dromen een engel gezien. Zij was zo bijzonder en mooi bovendien. Maar de mooiste dromen zijn meestal bedrog. Toch bestaan er wonderen nog. Want deze engel, ja dat was jij. Bij het ontwaken lig jij betoverd naast mij. Ik kon 's nachts in dromen ook nooit meer op reis. Vond bij jou mijn paradijs. Vond bij jou mijn paradijs. Dankjewel. Lietse Hille, het Meezingfeest in Kwarten. De cd is uit. Singeltje komt er gewoon. My Clip. Single is al uit, draait al, clip is volgende week klaar. Oh, die is Xavier. Ja, toevallig hebben we die eerste sketten in de omgeving van Deventer en omstreken. In de bosken en in Noordkasteel. Ik lees maar een hele spannende vrouw hierbij, Willem. Waanzinnig, jong, waanzinnig. Nee, leuk. Ja, ontzettend volle zin in. En tot nota ben de mensen ben heel enthousiast door deze plaat. En we hopen dat we een beetje scoren hiermee. Ja, te kijk, man. Ja. Mazzel is de titel van het album. Lietse Hille, succes. Tot de volgende keer. Willem, dankjewel. Wat een goede cameraman, man. Ja, hoe is het, jongen? Joey. En de beste familie van Lietse Hille, denk ik, hè? Ja. Wat is hij? Beste papa. Ah, Heid, hè? Ja, mooi man. Nou, best klaar met filmen? Ja. Ik sta aan de hoenekop nog wel even op een film zetten. Mm. Wow, hij leert Heid. Wat? Nou, ik vind die man nog wel aardig, zie ik. Dankjewel, jongen. Hey, Willem, jij maakt, hè? Goed, Lietse Hille. Dat is mooi. Straks praten we nog even met Volkert. Volkert Wesseling had ik wel het leuks. Trouwens, zit ik er maar even bij. Maar we gaan eerst naar Emiel en de hoenekop. Hoe is het? Ja, Bergen. Ja, mooi man. Ja, zeker. Je zit er wel lekker kleer voor. Goed. Hoe is het bij jou? Ook goed. Kleer voor de festivals? Ja, morgen al. Hè? Morgen al. En 10 november. Ja, dat zoek zitten. 10 november. Daar geven wij, dames en heren, nog kaarten voor voortjaan voor de editie van 10 november. Maar die van morgen, Emiel, is helemaal uitverkocht, denk ik. Ja. Ja. Mooi toch? Ja, dat is kinderlijk mooi, ja. Ja. Nou, dat is een mooi wat. Dan gaan we het ineens een beetje gezellig. Ja. Hey. Hoe is het? Nou, gaat nou eens best wel goed. Ja. Serie op televisie rent wel aardig. Krijg je daar een paar reacties op of net? Ja, nou, ik ken het normaal met roestritten. Nee. Björkje van beginnen is een... Prachtig toch? Ja, nou ja, je mag ervan horen.
Om het te leren in ieder geval. Wat er altijd nog dan aan. Maar, Ja, je mag Bram meenemen. Zullen we ook nog even optreden? Die zal lekker op het festival optreden, neem ik gewoon. ja. Maar zijn nieuwe dikke hit. Hè? Ja, en daar hij nogal druk om maken, hè? Hoezo? Nou, hij heeft me even geholpen met de clip, dacht ik. Nou, we gaan die clip maken. Ja, daarom. Ja, we hebben net niet eens geholpen. Maar... Nou, hij moest er toch de hoofdrol in spelen. ja, zeker. Maar ik ga hartstikke best. Maar alles klaar voor het festival? Ja, ik heb juist er alles inpakt. Dus ik denk, nou, ik heb je even inspelen. Ja, leuk man. Bier. En dan geven we jong beteerd op bed. En dan ja. gaan we mooi een feest. Hoe is zo'n dijdermoor voor je moet? Echt inderdaad betiet melden bij de Iduna en spul op te bouwen? Nou, we zijn er een oerenstol met rekening. En dan een busje laden en spul opbouwen. Ja, wat dat zou vaak dingen. En meetjes hebben we de lollyfretters. Dus dan is het voor de lied. Voor de band? Ja, dan komen de jongste Hoenekop-fans even en dan doen we daar een optredentje voor. En dus, voor alle generaties, dat prachtig. Ja, zeker. 10 november, ben je daar nog kaarten voor? Ja, 38 nog. Oké. Nou, bij jou is ik nog voor de komende tijd. Wordt dat een exact hetzelfde festival of game daar weer andere dingen doen? Nee, het is precies hetzelfde. Dus mensen die twakken komen, die krijgen twakken hetzelfde. Zo horen we het graag. Goed jongen, ik wil hem vragen om eerst in 2 nummers achterkoren te spelen. Welke wil je spelen? 2 nummers achter. Ken dat of net? Of, Nou, dat kan wel. Maar we spelen 1 nummer, uw eerste nummer, die wordt wel 6 minuten. Oh, best. Dus dit kan ik als 2 nummers beschouwen. De studio is 4. Oké. Nou, best genoeg. Ja? Ja. Dames en heren, de Hoenekop! Hey! Hey, stroom! Stroomstjong! Hey, stroom! Stroomstjong! We gaan een hele mijne rood! Het putje is steeds gekker! Ik ben stroom zien van al dat doels gemaakt. En ik ga stroom winnen! Van al die lijpe shit van wat ik zeg, wat ik de hele dag op Facebook zet. En ik denk bij mezelf dat ik het niet mag genoeg. Want er wordt in de raad zakken mijn brood van af. Elke niet een loter maar slap in om. Ben ik nou zo dom, of ben ik nou zo dom? Want dat slappe gelul is wat ik niet meer ken. En van al die flauwekul krijg ik een stream in zin. Zeg je mening maar, geef me een kont. Juist, daar werd de stroom bij komt. Stroomstjo, hoe het algemeen stroomstjo. En hoe in de meest stroomstjo. Ik zei het je meelijk stroomstjo. Maar minder ook heel stroom. Stroomstjo. Hey, stroom. Stroomstjo. Lekker man, jong. Wat is er nu nog hier in Nederland? Ben ik nou de enigste met beetje bestaan? Dat ik voor mij die rug. Je let hem maar kunnen. En de hele dag is hij door de rug. Wat ik daar nou eens zie, dan zoek de hele heer niet goed corrigeren. Op manieren mee leren, maar heel hard. Ik let het maatje zitten, want ik haat gisteren erop. Bij mijn hiergroeien letten, naar een hekel old meisje. Oh yeah, zwart biet als kiels een keer op mij, oh yeah, sterren. Ik denk, jouw je mooi, yeah, schop in de kop. Juist, en we de stroom bij komt, stroomstjo. Hoe het algemeen stroomstjo. En hoe in de wie stroomstjo. Ik zei dat je meelig stroomstjo. Maar minder ook heerlijk stroom. Hey! Stroom! Dringend hier een gur die net te hutsen is. Zo bot dat het amper te verwutsen is. En ik denk dat het al wat beter wijs is hoe. Had de hele brood, zoals mij wijze koe. Want ik reeds hier in de coma van die ranzige aroma. Het is meteen nog minder als de inhoud van een stoof. En dat is een feit. Behalve dan de geur van uw eigen scheid. Stroomstjong. Hoe het algemeen stroomstjong. Een roer in de wind stroomstjong.
Strumpa di stionchi. Stioncos dos extremos. Guardi for me. Geweldig. Nieuwe single, dames en heren. Zet ik er vast maar even bij. Van de Hoenekop, het mij duidelijk wezen. De titel, prachtig, dankjewel. Strons de Jong. Ja, nou ja, bewaar net. Goed, heb je nog een nummer? Minnaar. Nee, hè? Nee. Van mij roept heerlijk. Ja, hè? Dus het is boven de partij, dat is altijd wel mooi. Heb je nog een nummer, jongens? Ja, zeker. Was nog een heer? Ja, nog een heer. Nog een. Ja, welke? Bram. Oh, Bram is gewoon Bram, komt er even bij. Bram zit op hier naar je grootste hit. Oké. Speel hem aan. Op een fiets naar Harkema, vol naar mijn vandaag. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn vandaag. Ik lei op de bank te sliepen, toen belde ze maar op. Ze zei kom je gauw mijn schatje, want ik zei de man binnenvoort. Op een fiets naar Harkema, vol naar mijn vandaag. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn vandaag. Ja, dan gauw mijn botjes op bol, van mijn oude pakenfiets. Ik zocht het begin te regenen, maar dat maakt het me niks meer uit. Op een fiets naar Harkema, vol naar mijn vandaag. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn vandaag. Ik hoef net naar de play, het is vol en renige snee. Ik maak een beetje langer fietsen, naar Harkema ta. Dus draap ik maar wat hudden op je oude fiets. Dus al die rode kant, want ik kom eruit. Op een fiets naar Harkema, vol naar mijn vandaag. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn vandaag. Een renige snee. Ik maak een beetje langer fietsen naar Harkema ta. Dus draaf ik maar wat hudden op mijn oude fiets. Dus al die rode kant, want ik kom eruit. Op een fiets naar Harkema, vol naar mijn vandaag.
een fiets naar Harkema. Bossa graag naar mijn famtita. Op een fiets naar Harkema. Vol naar mijn famtita. Op een fiets naar Harkema. Bossa graag naar mijn famtita. Bossa graag naar mijn famtita. Op een fiets naar Harkema. Nog een best één, trodereen. Op een fiets naar Harkema. Hartstikke idee! Dankjewel. Hey! De Hoenekop en gewoon Bram. Bram, te staan die nieuwe single even? Ja, kom goed. Hartstikke mooi man. En de Hoenekop geeft ik nog een live nummer te doen hier. Wat dat ombelangrijk bloed lekker hingen. En we gaan lekker terug met het muzikale Dwarfsplein van Friesland. Nog weer live aan met de Hoenekop. Bram Mozes nog zijn nieuwe single. Ik nog doen trouwens. En Samu Sara in de studio. Dus een bijzonder stuk nog de komende, nou wat zult wijzen, 24, 30 minuten. En het lijst hoor ik nog trouwens. Maar daar vertellen we straks nog wel meer hoe. Ik ga Volkert hierna nog even mijn bijzonder project. Dus dat komt ik nog wel. Dus eigen verste vlogger. Maar eerst, Jaja. Oh, Jaja. Oh, Jaja. Oh, Jaja. Jaja, we draaien het goed in deze aflevering van Noorderwind live. Bij me zit Volkert. Volkert die had wat een pijnlijke grimas op zijn gezicht. Och ja, dat hij soms, hè. Wat is er gebeurd? Nou, ik ben juist nogal ongelukkig van een trapka al knappeld. En goed, dat die nogal zeer. En daar hadden de doktoren dus even een sjoen, maar ik mag wel naar in Noorderwind, dus dat scheelt. Hey, daar is wat leuks binnenkort. Ja, zeker. Want dat is toch echt wel even de moeite waard om te vertellen. Half november, dan organiseer ik speciaal van mensen uit Friesland een hele dag op het Herman van Veen Art Center. Ja, want ik kreeg steeds meer mensen, die werden wel nieuwsgierig en die zeiden, nou, wat doet hij dan? Hoe spelen ze daar en hoe gaat het daar in zijn werk? Nou, toen dacht ik van, nou, dan moet ik misschien iets bedenken dat mensen erachter komen kennen hoe het daar gaat. Wat Herman van Veen daar al jaren organiseert in Soest op landgoed de Palts. Ja, schets het eens een keer, wat voor landgoed is het? Het is een hele oude villa en in die villa daar zit zijn bedrijf, dus de kantoren van Harlekijn Holland. Maar het is tegelijkertijd een restaurantje, een hele expositieruimte van zijn schilderijen en van orenkunstenaars. En hele mooie natuur. Maar bijvoorbeeld de woonklomp van Alfred Dokes Kwak. Ja, die waren het daar, dus ik hartstikke gezellig. En daar is van alles over te vertellen. En er is een Lieds theater, dat heet De Kapschuur. En daar is gewoon elk weekend binnen voorstellingen te zien die Herman bedenkt, schreeuwt en regisseert. En dan zet er jonge artiesten aan het werk om daar in die voorstellingen van hem te spelen. En ik ben daar ik werkzaam, dus ik ben er wel gelukkig mee. Ja, daar ben we hartstikke trots op. Hey, wat mensen nou, uit Friesland, ze daar willen we eens een keer zien. Nou, ken dat? En daar had een speciale reis georganiseerd. Ja, gewoon een hele busreis. Het is een keerwerking waar met het busmuseum van Oosterhoule. Die heeft een hele mooie touringcar waar mensen om 10 uur instappen kennen. Die touringcar die riet gewoon met de mensen die mij willen naar Soest, naar het Herman van Veen Art Center. Dan krijgen de mensen eerst een bakje koffie natuurlijk. En dan krijgen ze een hele rondleiding van mij over dat Art Center in het Friesk. Dus wij kunnen gewoon in Soest, de Friesen gewoon hun gang gaan. Dus dat is ook wel weer mooi. En dan krijgen mensen een lunch onbenen en daarna is er een kamer, een muziekconcert. Hele klassieke muziek, maar echt heel goed georganiseerd. En daar kunnen mensen dan van genieten. En Herman die strunt zelf ook nog rond, dus dat is echt wel mooi. Wanneer? Half november. Half november. Maas betekent dus een uur zien. Ja, dan gaat de bus uit Soest waai en om 4 uur stappen de mensen weer in de bus. Dus mensen Friesen die ben gewoon zat het jaar om 6 uur thuis. Hoe kunnen mensen zich opjaan en wat kost het? Het kost €34. Nou, dat is geen geld. Reis, eten, Herman van Veen, concert. Ik bedoel, en Volkert. Dat is een koopje. Ja. Dat is alles bij elkaar. En alles wordt lekker geregeld. En de auto kun je natuurlijk daar bij het museum parkeren. En als mensen denken van, goh, daar willen we wat meer van weten, dan moet ze even op mijn website zien, www.volkertwesseling.nl. Daar staat alles op. Ook hoe mensen zich aanmelden kunnen.
En dan hoop ik dat we een hele gezellige ploeg Friezen daar op dat Herman van Veen Aardcenter hebben. Succes. Dank u wel. Ga naar huis. Dat ging doen. Les van de Burg. Volkert. Dankjewel, jongen. Ik hoop dat er een mensen mee willen naar het Artcenter van Herman van Veen. Ik ga naar de man die het morgen optreden zal op het Hoenekop Festival. En een nieuwe single uit had, Bram. Ja, zeker. Hoe is dat ontstaan, dit nummer? Ja, Emiel, hè. Ja, het Emiel schreeuwen? Ja, Emiel had schreeuwen en clip maken en alles. En Jeroen. En Jeroen, Jerk. Nou, Jeroen, hoe is dat om met de Hoenekop te werken? Machtig. Ja. Ja. Is het mooi? Ja, prachtig. En mooie clip, hè. Mocht ik nog een roltje spelen, dankjewel trouwens. Ja, dat mocht ik nog, hè. Ja, mooi nou. Deze jong. Zullen we even live doen? Ja, komt goed. Hoe heet er? Klote Deuntje. Klote Deuntje. Hier is hij. Gewoon Bram. Ik dacht ik schrijf een pakkend liedje, een goed refrein met een leuk melodietje. Een melodie dat hangen blijft, gegarandeerd een alarmschijf. Maar nu heb ik een probleem, het lied is pakkend, maar te extreem. Het gaat maar door en het houdt niet op. Ik krijg dat klote deuntje niet uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Oh mijn god, hoe kwam ik eraan? Hoe kom ik eraf? Wat heb ik gedaan? Ik fluit het liedje de hele dag. En het riedelt door mijn hoofd de hele nacht. Ik lig nog wakker, maar het is alweer licht. Ik doe echt geen oog meer dicht. Tot al mijn wanhoop bid ik tot God. Oh, haal dat klote lied toch uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Als ochtends vroeg de wekker gaat, hoor ik opeens die klote plaat. Het is nog gekker dan ik had gedacht, want het wordt zelf gedraaid op 538. Alle zenders draaien het non-stop. Ik heb het Nederland er in zijn kop. Mijn oprechte excuses hiervoor, want heel Nederland zingt nu in koor. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Waar de klote ligt, hè? Dankjewel. Ja, mooi nou. Gewoon Bram Mozes. Op een fiets naar Harkema, wie al een enorme dikke internethit. En ik denk dat dit ook al weer een hit wordt, want ik zeg 20.000 views al op internet. Ja, dat gaat erom wij. Ja, mooi nou. Emiel die is al een beetje scrutten, want hij had al meer views als zijn eigen. Beetje concurrentie ging ik weer van die man. Nee, maar het mooie, je had hem zelfs kunnen. Goed zo. Hé, Meijeron. Ja, mooi man. Dankjewel Bram, dat is de best. Emiel, hebben we nog een nummer voor de Hoenekop? Ja. Hebben we nog een? Ja, natuurlijk ja. Live in Orde de Hoenekop. Ik zit nog op fiets op deze.
Had je zelf maken, Emiel, dit ding? Oh, wat je hè? Nou, gedeeltelijk. Ik ga zeg maar de vaarvorken wat langer maken. Hij is heel lang. Maar ik kan net de hele fiets maken. Oké dan. Mooi, de Hoenekop! Maar ik zit op zwart ziet. Kocht mijn huis, krijg paar de crisis. Krijg in de menigheid. Er is echt nog eens een rietjeshuis. En het is op een hoeken. Heel pak het net gelogen. Daar skoe ik er wel meer van broeken. Heel pak het net gelogen. Dat is misschien wel weer. Ja! In een beton extra. Weet ik, dat is geen bezweer. Nee! Gisteren van alles waar keep je. Een auto, een fiets of bier. Lekker! Heel pak het nek gelogen. Dat is hoe ik dat er meer van hier. Ik was zo graag een mokkeltje, maar ze zeggen me het steen. Want ik had geen snelle auto en ik geen knappe klein. Echte leven is net de keer, dat had dus met me leerd. Maar zitten die de vleet, als de hol wat gauwer bijt. Heel pak het net door, dat is misschien wel weer. Ja, zin een beton extra, maar ik dat is geen bezweer. Nee, gisteren van alles waar keep je, een auto, een hoes of bier. Lekker, heel pak het net door, dat is hoe ik dat er meer van hier. Mijn oma leed de Fiat staan, maar die is mijn beste jongen. Want ik had nog maar krijgen al, maar een zakje voer. Die leid je de kromme neer en komt net meer van de groen. Heel mag het net gelukkig, vertel dat maar eens om mijn hoen. Heel mag het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Ja, zin een beton extra, maar ik dat is geen bezweer. Nee, gisteren van ons haar keep je, een auto en een hoes al bier. Lekker, heel mag het net gelukkig, dat is hoe ik dat er meer van, hoe ik dat er meer van, hoe ik dat er meer van. Een rondje bier. Dan maak ik wat meer plezier. Omdat ik er dan wat meer van hier. En ik er dan wat meer van hier. Dan hier het leven minder zwier. Ik hoor dat ik meer geld hier. Hoor dat ik meer geld hier. Want het is zo. Fantastisch. Man, altijd een feest om je met te gast te hebben. Het was mij weer een waar genoegen en een grote eer. Het festival morgen is al uitverkocht. Het 10 november ben nog 38 kaarten voor. Best er op die bij. Dan kist er nog in het feestje vieren. Het 10 november in de Duna. Hoenekop. Machtig mooi man. Dankjewel.
Nou ja, mooi dat ze dus weer hebben. En een prachtige fiets. Ik vind hem echt heel mooi. Ja, nou, een keppie. Alles is te kip, hè. Hier is van goud. Dus ja. We dealen straks wel hem. Man, dankjewel. Succes en tot de volgende keer. Best genau. En na je singles uit, hè? Stront stjongt. Stront stjongt. Maar minder ook heerlijk. Hou erop. Dames en heren, doe de Noorderwien het wezen om de oergang. Aan de ene kant Lieds en misschien ook wel een grote meidje Anja. Ja, het is ongelooflijk hier, hè? Je meidje prachtig mooie hier de muziek. En ik had namelijk voor Sam, Moos en Sarah. Hè? Samo Sarah. Samo Sarah. Ik ben Sarah. Ja. Hoe lang besteed je hem al? Zo'n eer. Zo'n eer hoor. Ja, ja. Je rap, hè? Ja, jong. Mooi, hè? Nog plannen voor Takemir? Ja, we gaan straks een heel mooi concert. Halve november. En Ja, dat is dit hier nog, maar komen er cd's of projecten? we gaan een clipje bij maken. Dat gaan we straks ook spelen, dat nummer. En een naaie verhaal. En ja, als we wat geld hadden, dan gaan we even de studio in. Echt muzikanten besteden, hè? Ja. Nou ja, lever het dan ook vooral maar even neer. Maar ik denk, dat pakken we straks nog wel even op. Want ja, er komt een bijzonder concert. Ja, jong. We gaan halve november, dan hebben we in Lippenhuizen in de Pieterkerk, hebben we een combinatie met een Opsland strijkersensemble. Wauw. Zie je strijkers? Voor ons beiden heel spannend. Hoe dat daar iets heel. Helemaal onthoefening? Ja, jong. Elke week en extra straks nog. Dus het wordt hartstikke mooi. Wat een project, jong. Ja, jong. Prachtig. Komen we straks nog te spreken over data, 10 en dat soort dingen. Maar ik wil je toch vragen om te spelen. Johan, Witse, Anja, zij is met Samu Sarah. Leuk je hem te hebben. Welke begin mee? We beginnen met Hado Famke. Een beetje theatraal nummer over een heid en een dochter. En de wissel van die eigenwijze famkes. Nou, dat. Weet er alles van. Ik ga een dame tussen zitten. Eigenwijs, jong, maar inderdaad het jet erbij. Samu Sarah, mooi om te binnen. Live in Noorderwien. Hado famke mooi en blier, mij die kroltjes in het hier. Zwolkje terug waren wien, voor alle kweers en de blien. Zwolkje terug waren wien, voor alle kweers en de blien. Al komt beren op mijn waai, is het juster als slechts kindij. Als ik maar bij daar wezen mij, als ik maar bij daar wezen mij. Wees voorzichtig in het woord, daar bent best een 100 vat. Foksen en leeuwen en panthers op haren tocht. En haren tosken, die ben net om en om. Ik ben het bang voor wilde beesten. Nee. Lissen moet klaag en broeklisten. Als ik maar bij daar wezen mij, als ik maar bij daar wezen mij. Ze is doof, hamke, mooi en blier, mij die kroltjes in het hier. Wees doch heel hoeden en pas goed op dijzelf. Volg je die hette, dan gaat de reis vanzelf. Oh, kom peren op mijn waai, foks en leeuwen op luchtskindij. Als ik maar veilig bij die ben. Als maar veilig bij mij bent. Als ik maar veilig bij die ben. Als ik maar veilig bij mij bent. Dankjewel. We moeten in een keer terug in, dat was de bedoeling. Dolle. En naar je vraag. Spreekt in jukken uit, ziek je zelfs in paad. Trok 2 stritten ruzie, na een beetje skaat.
Troch nachtelijk tjuster, nije waai. Maar onder vieren weer mijn wienrank is het vrede. Het wekte streemde vogels, jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor mij en voor mij. Maar onder vieren weer mijn wienrank is het vrede. Het wekte streemde vogels, jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor mij en voor mij. Van oorlog en ruzie, vergoed uit is het tijd. Jou ook waar de hand, geen dezelfde wij. Troch nachtelijk zuster, nije dag. Maar onder vieren bij mijn wienrank is het vrede. Het wette streemde vogels, jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor mij en voor mij. Maar onder vieren bij mijn wienrank is het vrede. Het wette streemde vogels, jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor mij en voor mij. En als is dus nog een nummer, maar dat tillen we even hoe het nice vinden. Samu Sara, dan geef ik nog even praten over het concert wat erom komt. Het bijzondere concert dus, wordt dat onbelangrijk natuurlijk even hoe het tak meer. Maar eerst, het nice. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oeralweer van Noorderwien Live. Anne Muurling, die het Vocal Chain Koor mijn naam had. En Wiebe Kaspers en zijn hele band dit jaar. Samu Sara zal nog optreden. En Judy Blanks is onderwijs. Zij zal jong optreden in Neushoorn en Azes. Dat ze eerst uw studio aan. Maar eerst deze plaat van Wolf. Ja, die zinnen lieten me naar machine, denk ik. Maar al het minder waar, we draaien het wel. En dit is al even van Noorderwien Live. Nog een uur te gaan. Maar in ieder geval in mijn hand nou een mooi briefje. Femke kwam bij me. En Femke komt uit Wergen. Hoi. Hoi. Leuk dat ze best. Dat had alles. Nou, vertel het zelf maar even. Want er komt iets vanwege Onder de Tour. Ja, dit is uw project van Wergen, van Onder de Tour. Waar is us? Us is Tussen wat worden. Dat is uw voorstelling. En ja, wij zijn de laatste in de riegen van Onder de Tour. Dus wij moeten hem afsluiten. En dat is een soort muziek, een soort toneel. Is het een soort muziektheater? Maak ik het zo snel? Ja, het is heel breed. Er komt van alles in voor. En Wergen is een heel creatief dorp. Dus op alle vlakken, op alle fronten komt van alles in voor. Ja. Want Onder de Tour is een prachtig project. Er zit een heel soort letterlijk verhaal onder. Hè? Daar ben ik al een heel soort vaststellings van West. Daar heb ik al 10 jaar met die in. Rieptjerk hier in Leeuwarden bij de maanden West. Maar goed, je bent dus de laatste in de Riegen. Welk verhaal vertel je hem? Nou, het begint bij uw jeugdzoos. En dat is de basis van uw mierskip. En de pastoor van de Roomse Kerken wil het jeugdzoos sluit. Nou ja, dat jouwt een heel soort discussie. En wij nemen de beziekers mee in die discussie, maar dan op een hele beeldende manier. En dus dat wordt een heel bijzonder project. Dus dialoog, muziek, alles erop ook. Alles, ja. Waar wordt het houden? Tussen de twee twonnen. We werken twee twonnen, de Roomse Kerken en de Bidler. En het vindt hem tussen die twee twonnen plak. Dus, wanneer? Over bij 24. En de zondje is al uitverkocht. Het gaat wel heel hut.
Maar er zijn nog kaarten te krijgen. Zo even op een site van Onder de Tour of gaan even naar Tussen Twatoren. Wergeer dus, Alve 14 section, Sontje dus net, 23 en 24 november. Prachtig mooi in Wergeer dus, bestel nog kaarten online. En dat we toch hoe de Bittler Montiana Into the Ark met Boas live daar. En dat vind ik heel bijzonder. Ja. Dankjewel Femke. Dankjewel. Oké, hoi. Goed, ik ga weer naar Sama. Ja. Samar. Brekt die tongen er zelf wel eens horen? Nee, dat valt mij. Ja? Ja. Ik ben er nog. Roos en Sarah. Ja, nee, het is prachtig. Vong. Ja. Even je bijzondere concerten. Wil ik toch nog even nog bijzondere. Hoe ben je er zo bij kwam? Ja, 2 jaar hier werd met het Opsterlands Vocaal Ensemble. En we zeiden, dit is aardig. En we wisten dat er een Opsterlands Strijkersensemble was. En ja, we dachten, dat past toch wel bij dit Joodse, bij dit Jiddische. En Jan Andries Dijkstra is een arrangeur, die had er allerlei mooie arrangementen bij maken. Het is gewoon een aardigheid om mij die meestens te spelen. Maar het is meer boost, hè? Ja, ik heb body, ik heb sfeer. Het is heerlijk, ja. We zullen er echt naar uit. Hij dat niet. In gewone muziekwereld hebben we dat over playlisten en setlisten en dat soort dingen. Maar hoe gaat dat bij hem? Ben je hem zitten met die mensen om te bepalen wat je hem spelen gaat? Of je hem zelf een soort wenskelistje? Ja, nou zo, wij hebben een repertoire van hoeveel nummertjes hebben wij? Stuk? Die hebben Jan Andries voorlijn. We zijn wat zo nou het beste passen. Ja, wat moet hun ook lezen? Dus, en wij doen zelf wat. En we doen 4 nummers met hun. En zij doen zelf ik wat. Maar alle keer in hetzelfde genre. Biekenveld dus. Het komt helemaal goed. Ja. Wanneer? Hoe laat? Het is waar die mooie poster van u. Jo, daar al. Pak hem er even bij. Dus even zien. Ja, voor de mensen die de beeld behouden. Het is ook radio, dus ik zal hem even voorlezen. 11 november om 15 uur in de Pieterkerk te Lippenhuizen. Mazzel tov! Ja. Samen. Ja, dat ging al weg. Let maar. SMS. Ja, SMS. Ik zal naar dit nummer eens het even goed zitten. Goed jongen, een mooi concert dus. Doet het bij dit keer of denk je hem, nou, dat kunnen we wel eens een vervolgjaar? Komt er weer wat nice. Ik ben altijd niet op wat nice. Uitdaging. Goed zo. Je hebt nog hier een nummer erbij, welke? Ja. Sleep maar bentje. Noemi. Live in Noorderwien. Sliep maar, bentje, leef liet zwanken. Sliep maar dan maar. Sliep maar, leef liet slanken. Sliep nou maar. Dien heid, gie voort, maar hij komt weer. Hij gie op reis op wij. En in het licht van Wanneester brengt hij wat voor hij mij. Sliep maar, bentje, leef liet zwanken. Sliep maar nou maar. Sliep maar, leef liet slanken. Sliep nou maar. Dien heid, gie voet, maar hij komt weg. Hij gie op reis op wij. En in de jont die bij zijn skaat, neemt hij wat op ons maar. Sliep maar, leef liet bentje. Sliep nou maar. Sliep maar, leef liet slanken. Sliep nou maar. Noemi, jaldati, noemi, genati, noemi, haba, haba, Ja, shuv, im zeta nefana. Ja, fila matana. Noemi, jaldati. Noemi, genati.
Samosara, 11 november. Het is op een snij. 3 uur. De Pietertjerke in Lippenhuizen. Mazzeltof zit ik er maar even bij. En dat wordt een prachtig concert. Net stinnen, maar erhinnen. En dat meestal de jaren of joggen. En ik denk, daar wil ik heen. Kist in de voorverkeper kaarten krijgen? Ja, even op Facebook zien. Onze website. Maar het rent al, hè? Ja. Dus, maar nog beter in. Nou, maar vol. 2 Jelien hier met 2 keer in volle tjerken. Dus ze moeten erbij werden. Goed zo. Dankjewel. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi dat we er weer. Nogmaals, 11 november dus in Lippenhuizen, Samosara en het Opstelands Strijkersensemble. Anne Meurling, goeiemiddag. Goeiemiddag. Wat has een mooi product in mijn naam. Ja, daar hou ik wel van. Ja, ik wel. Ik mag wel graag wat meesten om je heen ja, hebben. nou, Vrede Mikkels, glitje bij weer. Stel eens even voor. Nou, daar staat Vogeltje. Ja. Koor waar we hier eens een keer eerder met geweest binnen. En ja, ik ben onderdeel van dat koor en ik wil ze er graag bij hebben vandaag. Ja. Hierachter de band, Wiebe. Ja. Met Daan, Florian. Even opletten zo. En Wiebe. Ja. En ja, daar gaan we een leuk muziektheater mee doen. Vertel. Ik loop er al een paar jaar met rond. En dan zie je er wat dan op. En dan denk je van, willen ze mij wel hebben. Dus ik ben naar de korenbeurs gegaan. We moesten er een keer voor Vogeltje wezen, voor een korenfestival. En toen zei toen Griet, kan ik hier een keer optreden? En dan zei ze, ik kan een keer op zondagmiddag in de foyer. Ja. En toen dacht deze jongen van, ja, maar dat had ik niet in het hoofd. Ik wil het grote podium. Ja. Dus toen zei ik met een grote bek van, maar ik heb een keer 60 man op het podium, gaat niet lukken. Ja. En toen dacht ik van, moet ik die wegvalen? Maar ja, uiteindelijk staan we met 100 man op het podium. Wauw. Voor de pauze hebben we doen we de kleinkunstnummers met de band. Ja. Na de pauze met het Harmonieorkest uit Wommels. Ja, er is nog wat tussen. Wat voor vaststelling wordt het? Is het binnen het alleen noemers? Zit er ook nog theater bij? Ik wil mijn levensverhaal vertellen. Oké. Omdat ik denk dat ik daar met mensen kan verbinden. Ja. En ik denk dat dat in deze wereld wat ondergesneeuwd raakt, wat ondergeschoven raakt. En dan is Mierskip natuurlijk heel mooi om dat in dit jaar ook te kunnen doen met Leeuwarden Culturele Hoofdstad. Ja. Dus ja, dat is wat ik wil gebruiken. En dat wil ik mijn levensverhaal voor gebruiken. En daar koppel ik 22 liedjes aan. Ja. Was al uit de kleinkunst, maar ik hoorde dingen? Nee, eigenlijk niet. Al je lieds, kleinkunst. En waar hast het dan hoe? Wat voor noemers maar we dan nog denken? Dan krijg je even een voorproefje straks. Maar... Ja, een paar nummers van Daniel Lohuis. Okay. De Rens dialect, die hebben we vertaald in het Harlingers, want dat vind ik toch leuker. Ja. Mijn eigen moerstaal. Oude Zeun. Oude Zeun. Ik doe een aantal duetten. We doen onder andere blaasmuziek van G. Reinders. Lef van Karin Bloemen. Claudia de Brij komt voorbij. En dan denken sommigen bijvoorbeeld Wiebe. Claudia de Brij, wat is dat voor kutliedje? Ja, dat zei die letterlijk. Maar ja, toen zei ik tegen hem van, daar hoort een mooi verhaal bij. En toen zei hij van, ja, maar hij is toch wel eens goed luisteren naar wat ze zingt. Want eigenlijk vind ik het heel vooringenomen. Van, als ik bij jou mag, dan mag jij bij mij. En toen zei ik, maar denk er dan eens aan hoe ze daar naar kijkt. Want misschien is het best wel ironisch bedoeld. En mijn eigen schoondochter is als vluchteling hier komen. En dan hoor je dus een heel ander verhaal. En dan zie je ook hoe mensen daar naar kijken. En in eerste instantie reageerde ik zelf ook zo. Want haar ouders zijn moslim. En ook ik heb vooroordelen, kwam ik achter. Maar je die mensen dan leren kennen en bereid bent om echt te luisteren naar elkaar, ja, dan krijg je een heel ander verhaal. En dan worden vluchtelingen ook gewoon mensen die leven willen. Dat moet ik zeggen, uiteindelijk ben je wel gewoon mensen, toch? Zo is het. Wij komen en welke reden je ergens heen gaan. Ik word eerst een nummer van je. Mooi. Is dat alleen dan? Met wie? Je het koor? Eerst alleen met de band. Met de band. Hoe heet het? Nooit stoppen met proberen. Dat is net van Claudia de Breiting. Nee, dat is van Daniel. Goed, ik moet één pleitje. Dames en heren, Anne Meurling, live in Noorderwien. Er was een vogel in mijn huis. En hij botste steeds weer tegen dat ene dichteraan. Als er van hem vast ook zijt, knoopt hij dit goed in een veren. Maar nooit stoppen met proberen. Dan opeens had hij de zeun. Hij fladderde het open raam naar buiten toe. Ook hier zie je maar weer de kast die nu verpasseren. Maar nooit stoppen met proberen. Luister goed naar diezelf en kijk diezelf eens aan. Tot hier aan toe is hij al lukt ze
het hoort bij ons bestaan. Kijk eens dan, zien ons weer eens gaan. Er was een vonk en er was vuur. Er was een vuurstier en dat werd een mes. En voor we het wisten schoten we op mekaar met geweren. En dat kwam ook van nooit stoppen met proberen. Luister goed naar diezelf en kijk diezelf eens aan. Tot hier aan toe is hij al lukt ze. Het zit zo diep in ons, het hoort bij ons bestaan. Kijk eens dan, zie je ons weer eens gaan. Zo wordt de wereld hoe het is. Mooi en lelijk, goed en slecht, maar levendig sowieso. Alles zal uiteindelijk zich pas tegen ons keren. Laten wij stoppen met proberen. We moesten het niet verleren. Nooit stoppen met proberen. Dus gitaar spelen leren. Nooit stoppen met proberen. Al is het altijd te verkeerde. Nooit stoppen met proberen. Dus ook de zoute hering. Nooit stoppen met proberen. Al is scheur en creperen. Nooit stoppen met proberen. En wat ze ook beweren. Nooit stoppen met proberen. Anne Muurling, in dit geval met Wiebe, de band hier in de studio. Wordt nog wel in jaren. Nou, kasterijen. Maar waar dit keer? Met Tineke. Tineke, waar is Tineke? En Tineke gaat mij die song? Ja, Tineke gaat Lef van Karin Bloemen met mij zingen. Oké. Nou, ik wens je, de studio is helemaal voor hem. Zandje november, dames en heren. Ik zit er voort maar even bij Don het Lippensverhaal. Zo is het leven van Anne Muurling. Live in Noorderwien. Was jong en slim en had verstand van zaken. Hoogste bijval op de beurs en in de kroeg. Iedereen wist, deze jongen gaat het maken. Het beste was voor hem nooit goed genoeg. Maar steeds vaker werd hij bang en zwetend wakker. Het gebral van vrienden ging hem tegenstaan. Op een mooie lentedag nam hij opgewekt ontslag. Kocht een zeilboot om de wereld rond te gaan. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. Van haar ouders moest ze zeker gaan studeren. En toen ze arts was, dacht ze, ik word zangeres. Ze schreef haar eigen lied, een grote hit, dat werd het niet. Maar voor haar was het een ongekend succes. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan
is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. In ons hoofd klinken de stemmen nog van vroeger. Geef niet op, je kunt het wel als je je best maar doet. Dan maar doodsbang om te falen, maar die top die zul je halen. Tot je niet meer weet waar je het zoeken moet. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. Waarom zou je altijd op je tenen lopen? Dat houdt niemand vol, geloof dat maar van mij. Bal je vuisten niet, maar hou je handen open. Kijk in plaats van steeds omhoog, een keer opzij. Geweldig. Piekenvel. Nog een liedje jelle hoe het keer bij Noorderwien live. Straks nog 12 optredens hier. In ieder geval, Blue lekker hing. Wat wordt fantastisch. Ja, ik je hem vertellen. Lekker met goede muziek het weekend in. Maar eerst draaien we deze van Michael Schulte. I'm a dreamer, a make-believer. I was told that you were true. I love the silence and the clear horizon, and I got that all from you. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of two hearts. We were 3 kids and a loving mom. You made this place a home, a shelter from the storm. You said I had one life and a true heart. I tried my best and I came so far, but you will never know, 'cause you let me walk this road alone. My childhood hero will always be you, and no one else comes close. I thought you'd lead me when life's misleading. It's when I miss you most. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of two hearts. We were 3 kids and a loving mom. You made this place home, a shelter from the storm. You said I had a Mooi zwervelnummer van Michael Schulte. Nou, we gaan eerst weer naar Anne Muurling. Santje November. Ja, wat een project. Wat een avontuur. Ja, in de Korenbeurs. Helemaal klaar met de tarierings? Of moet er nog een hele product gebeuren? Ik doe eigenlijk alles zelf. Dus er moeten een aantal dingen nog gebeuren. Er moet bijvoorbeeld nog verlichting afmonteerd worden. Decor is bouwd, het is klaar. Alle liedjes zijn klaar. Alle arrangementen zijn klaar. Dus wat dat betreft ben ik wel een heel eind op weg. Maar ja, er zijn altijd nog wat kleine dingen. En nog wat repetities met de vocalisten. Met de gitaristen. Met een paar akoestische nummers er nog tussen zitten. Nou ja, nog een keer een hele deurloop op de zaterdag zelf. Dat is wel wat krap, maar goed, dat kon niet anders. En nog een keer met orkest en band een keer in Wonders nog repeteren. Vocal Change, ze staan de kleer voor ze soort prachtig uit voor mensen die de beeld bij haar. En welke twee nummers gaan we doen? Droom durf doe een deel van Marco. En daarna de speeltuin ook van Marco. Live in Noorderwien.
hier om je heen. Wees niet alleen. Kom er toe en deel met iedereen. Sluit je ogen maar vanavond met een lach op je gezicht. Wees maar dankbaar voor het leven, zoals het hier nu voor je ligt. Door kapotgeschoten straten, zonder vader, zonder land, loop je hulpeloos verlaten aan je moeders warme hand. Als een schaap tussen de wolven, naar bestemming onbekend. En niemand ziet hoe klein je bent. Niemand ziet hoe klein je bent. Morgen zal het vrede zijn, zal de zon je strelen, zal de wereld weer een speeltuin zijn en kun je rustig spelen. Na de winter komt de lente, wordt de grijze lucht weer blauw. Maar al ben je uit de oorlog, gaat die oorlog hard uit jou. Mooie ogen zijn vergiftigd, zijn aan het geweld gewend. En niemand ziet hoe klein je bent. Niemand ziet hoe klein je bent. Morgen zal het vrede zijn, zal de zon je strelen, zal de wereld weer een speeltuin zijn en kun je rustig spelen. Wauw. Applaus! Ja, fantastisch. Vocal Chain bij Anne Muurling, Sontje November. Ben er wel wat kaartjes voor? Er bent van de 450 nog iets meer dan 150 kaarten. Net stinnen, maar erheen. Dank je wel. Ga lekker zitten, want we gaan nog een heel mooi optreden. Kijk je hem voorspellen de komende 10 à 12 minuten. Sontje November, Anne Muurling en zijn muziektheater in Frencher. Dus ik ga naar een dame die jong in Neushoorn op de planken spielicel. Ik trof haar, net persoonlijk, maar op een podium in Grains, Oosterpoort. Dat is deze vrienden weekend met J.W. Roy te spelen. Nou, de helft van de band had ze volgens mij jatten. Daarna had ze together met die geweldige singer-songwriter die oer per week hier ook nog te gast is trouwens. Ik nog een noemer spelen. Want zo was het toch een beetje, Judy. Leuk dat je er bent trouwens. Welkom. Dankjewel. Heb jij nou de helft van de band van J.W. Roy gejat of is het andersom? Nou, het is een beetje andersom hoor, want het was mijn band eerst. Jawel hè? Ja. Dan gaan die rotjongens er toch mee vandoor. Ja, maar gelukkig heb ik ook veel aan JW te danken, dus ik vergeef het hem voor deze. JW, je bent vergeven. Bij deze. Nou, ik zal het doorgeven. Wat brengt jou in Leeuwarden vanavond? Want je komt met de hele band spelen? Jazeker, ik speel in de Neushoorn vanavond. Ja, prachtige poptempel inmiddels. Vanwege je nieuwste album, hè? Morning Sun. Morning Sun. Is die heel erg anders dan je album? Wacht even, wat is Morning Sun in het Fries? Wat is ochtendzon in het Fries? Moars zinnen. Moars zinnen. Och. Bijna poëtisch. Ja, net zo poëtisch als dat liedje van net. Hey, je hebt eigenlijk al over de hele wereld gespeeld. Vooral Amerika ook, Nederlands. Debuutalbum 2014 volgens mij. Klopt. Ja. Nu je volgende album, 4 jaar later. Zit er een groot verschil in tussen die beide albums?
Ja, het is gewoon een beetje een ander genre. Het zijn nog steeds wel organische liedjes. Ik hou gewoon van liedjes. Alleen bij deze plaat hou ik nog net iets meer van liedjes dan bij die vorige. Het kan nog steeds meer en erger. Altijd. Ik zal wel weer vaak naar Amerika moeten voor de derde plaat. Of misschien wel naar Azië, wie weet. Maar is dat wel een land waar inderdaad de liedjes makkelijker schrijven is als je daar bent? Ja, zeker. Zeker omdat ik in het Engels schrijf. En als ik daar ben, dan hoef ik niet 2 keer na te denken of iets klopt. En al mijn helden die komen daar vandaan. Dus het is voor mij heel logisch om daar muziek te maken. Noem eens één. Bob Dylan. Ja, natuurlijk. Hartstikke mooi. Vanavond, Neushoorn. Straks praten we nog wel even. Maar ik wil je toch vragen om 2 nummers te gaan spelen. Welke ga je doen? Mary Jane. In het Fries is dat Marianne. Het heeft een beetje van Ariana de Groot. Ken je Ariana de Groot? Dat is Ariana Grande. Ja. Goed zo. Nee. Ja, nou, die komt van Samara. Wist dat? Nou ja, laat maar. Heel goed. Ja, die komt morgen langs, hè? Ariana de Groot. Ja, en de andere heet 1995. En daar heb ik nog wel een leuk verhaaltje over voor dadelijk. Mag je straks vertellen. Ik vind het ontzettend leuk dat je er bent. Ik ga ze live zien, dames en heren. En You It Very North of in Live is fantastisch. Judy Blank! How many times do I need to fix myself? Learn another trick from my better half. She knows that I try to look at things in a different light, and yet I don't ever seem to do it right. I know that I drink too much and I eat too much. Everybody says I don't sleep enough, and yet I don't ever get to see the sunlight in the morning. Right now I don't need the money, it's all in the game. Yes, I could have a job, but it's not the same. And boy, I'm trying, but nothing's ever good enough. So come on, sweet Mary Jane, crawl into my head or relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. I make up the rules as I move, as I do my thing. Surprise, surprise, what the evening brings, you know. Education has never done the trick for me, but I've got an A in toxicology. I've still got a million things that I could be tomorrow. I knew that I drink too much and I eat too much, and that everybody says I don't sleep enough. Well, why would I need to see the sunlight in the morning? Right now I don't have the money, but Papa's got a line, and he don't mind giving me some of what he's got, 'cause he knows I'm trying, but nothing's ever good enough. So come on, sweet Mary Jane, crawl into my head or relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. It's strictly medicinal. Sweet, sweet Mary Jane keeps on telling me that I could be anything. I could be anything. I could be anything. I'm tired of the uptight, try to see the good side instead of looking down, trying to criticize me. I'll be riding shotgun so that I can roll some magical green till I'm living the dream with my baby. Come on, sweet Mary Jane, crawl into my head and relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. It's strictly medicinal.
Sweet, sweet Mary Jane keeps on telling me that I could be anything. Dankjewel. You're a four-leaf clover in a field of green. It's a miracle I found you. You're everything and in between. I know that in my head, but I keep on looking for that fatal flaw, or even just a small one, trying to justify this gypsy heart. I haven't found one yet. Maybe I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. When I see the horizon, there's a long straight line where the ocean meets the sky, and I won't be ready to tie it down till I find out what's behind. I will send you letters and a photograph. Will you keep them in your pocket so I know you will remember me when I come back down the line? Maybe I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. Yes, and I know your heart is on the line. I hope you know, you know, you know, you know. So is mine. Baby, I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. I'm afraid I am too young to grow old with you. Dank je. Wauw, Judy Blank, Morning Sun. Album is correct uit, dames en heren. Jong speelt ze in het neushoorn met haar band. Hoe groot is die band eigenlijk? We zijn met z'n vieren. Is dat een vaste samenstelling of wissel je dat heel vaak? Ja, zeker. Nee, dat is een vaste band. Maar ja, als er één iemand niet kan, dan vind ik... Heb je wel een inval? Heb ik wel invallers, ja. J.W. Roy is alleen gevallen. Hoe belangrijk is die voor jou geweest? Ontzettend. Ja, weet je, hij is toch een beetje mijn muzikale vader die ik nooit heb gehad. Hij is de Americana pionier in Nederland en ik waardeer hem daar heel erg om. Hoe heb je hem ontmoet? Was het toevallig of zocht je hem op? Nou, het sceentje is heel klein eigenlijk, hè, als je deze muziek maakt. Americana, de singer-songwriter. Precies, dus die kennen elkaar wel een beetje. En ik volgde hem op een gegeven moment op Instagram, want ik dacht, ik had een beetje wat dingen over hem opgezocht. En toen hebben we elkaar denk ik 2 jaar gestalkt op Instagram. En toen op een gegeven moment zeiden we, zullen we niet eens koffie gaan drinken? En ja,
Zo is het gebeurd. En zo sta je 2 weken geleden in Oosterpoort prachtig met elkaar te spelen. Je deed het voorprogramma en later heb je nog met hem gespeeld. Toch hebben we alweer liedjes. Ik haal overal de inspiratie wel vandaan. Heb je er lang over gedaan om het album te schrijven, de liedjes? Ik denk dat uiteindelijk de liedjes die erop zijn gekomen, dat in 1,5 jaar wel geschreven was. Maar ik heb natuurlijk eerst heel veel andere liedjes gemaakt die nooit op een plaat zijn gekomen, om erachter te komen wat de beste liedjes waren. En dat proces heeft alles bij elkaar wel 4 jaar geduurd, ja. Hoe perfectionistisch ben je? Heel erg. Ja. Kun je ooit afscheid nemen van een nummer in die zin van het is klaar? Ja, soms dan zegt een nummer voor je gevoel, dag. Dus dan kun je daar makkelijk afstand van doen. Als je denkt, ik zing het, maar het voelt niet echt helemaal meer relevant. Of het voelt niet goed. Wil ik dit opnemen? Wil ik dat dit altijd blijft bestaan? Nou, niet echt. Ja. Heerlijk, oh heerlijk. Judy Blank, jong in Neushoorn. Dames en heren, applaus. Jawel, Morning Sun, album is uit. Dankjewel voor je komst. Het was een grote eer. Dankjewel. Super. We zijn er haast. Maar ik mag nog even naar 12 affiches staan en ik mag nog even de barrel pakken. Even om het ik hier beloofd om nog even te vertellen dat 3 november zaterdag Blues Night in Middelburg is. Bij deze hak dat ik even niet in. En hij zou je zelf wijzen, Tam Oosterhof, maar helaas verhinderen. Komende snijn is er weer een platen- en cd-beurs in Schaaf City Theater. Anneke de Vrezen en alle cliënten, dankjewel voor de bartjes. En dit weer nog live. Hoi!